Brielle, ook wel Den Briel genoemd, is een stad, gemeente en historische zeehaven in West-Nederland, in de provincie Zuid-Holland, aan de noordkant van het eiland Voorneputten. Aan de monding van de Nieuwe Maas, de gemeente heeft een oppervlakte van 31,14 vierkante kilometer, waarvan 3,58 vierkante kilometer water is. In 2017 was de bevolking 16.766. De gemeente Brielle omvat ook de gemeenschappen Vierpolders en Zwarte Waal. Brielle is een zeer oude, versterkte stad waarvan de naam is afgeleid van het Keltische woord Brogilo, wat betekent gesloten gebied of jachtterrein. De oudste geschriften over Brielle geven aan dat de huidige locatie de nieuwe Brielle is. Briel, oude Bril, moet ergens anders op het eiland Voorneputten gesitueerd zijn en kreeg stadsrechten in 1306. De stad was lange tijd de zetel van de graaf van Voorne, totdat dit leengoed in 1371 aan Nederland werd toegevoegd. Het had zijn eigen haven en werd verhandeld met de landen rond de Oostzee. Brielle had zelfs een eigen handelskolonie in Zweden. Thank you.
De stad bezit nog steeds haar oude stadswallen, gebouwd volgens het oud-Nederlands vestingstelsel. De vestinggordel van Den Briel heeft 9 bastions en 5 ravelijnen en is gerestaureerd tussen 1972 en 1975. Sinds 1713 is er weinig aan de vesting veranderd, waardoor de verdedigingswerken tot de belangrijkste overgebleven vestingwerken van Nederland behoren. In 1694 drong Menno van Coehoorn aan op modernisering van de vesting. Belangrijk was de inkorting van de stad aan de zuidzijde, waarbij aldaar veel panden werden gesloopt. Het resultaat werd een langgerekte stervormige vesting met 9 bastions, 5 ravelijnen, 5 beren met monniken en 4 poorten. De uit 1625 daterende waterpoort werd in 1894 afgebroken. Bewaard bleef wel het bijbehorende midden-18e-eeuwse poortwachtershoes. In 1704 gereed gekomen is de Lange Poort. De Kaaipoort uit 1709 werd rond 1860 buiten gebruik gesteld en vervangen door een coupure ter plaatse van de Oostdam. De 9 volgens het oud-Nederlandse stelsel aangelegde bastions zijn het molenbolwerk met de molen Het Vliegend Hert, het kruithuisbolwerk met wit gepleisterd kruithuis, circa 1710, het galgenbolwerk met bunker, het blijkersbolwerk, het westerbolwerk met bomvrije munitieberging, circa 1860, het hollebolwerk, bastion 6, het oranjebolwerk met bomvrij wachthuis, 1860. Het lijnbaansbolwerk met kruidmagazijn en tenslotte het Noordbolwerk met de restanten van de Noordpoort. Aan de zuidzijde van de havenmond ligt de in 1858 ingerichte havenbatterij, die in 1882 werd verbeterd met een bomvrij wachthuis en vele bunkers. De vestingwerken zijn in 1972-75 gerestaureerd onder leiding van J. Walraad.
Tijdens de 80-jarige oorlog tussen Nederland en Spanje vormde de verovering van Brielle op 1 april 1572 door protestantse rebellen, de Watergeuzen, een keerpunt in het conflict, toen veel steden in Holland vervolgens Willem van Oranje steunden tegen de Spaanse hertog Fernando Alvaré de Toledo, de derde hertog van Alba die werd gestuurd om Nederland te pacificeren. Dit evenement wordt nog elk jaar gevierd op 1 april en de avond ervoor, bekend als Chalk Night, Kalknacht, wanneer de stad is geschonden met krijt en nu ook witte verf. Nederlandse studenten krijgen een kort rijm te leren om dit feit te onthouden, dat rijm verwijst naar April Fool's Day. In Nederland wordt de oorsprong van April Fool's Day vaak toegeschreven aan de Nederlandse overwinning in Brielle in 1572, waar de Spaanse Duke Alvaré de Toledo was verslagen. Op 1 april verloor Alva zijn bril is een Nederlands spreekwoord, wat kan worden vertaald naar op 1 april verloor Alva zijn bril. In dit geval dient de bril, brillen, als een metafoor voor Brielle. Deze theorie biedt echter geen verklaring voor de internationale viering van April Fool's Day. In 1686 verwees John Aubrey naar het feest als Fool's Holy Day, de eerste Britse referentie. Op 1 april 1698 werden verschillende mensen misleid om naar de Tower of London te gaan om de leeuwen gewassen te zien.
Hallo, bedankt voor het kijken naar deze productie van JN Productions. Ik hoop dat u ervan heeft genoten. U kunt abonneren door op de logo in de rechter benedenhoek te klikken. Alvast van harte bedankt en tot ziens.